Goedemorgen allemaal, welkom bij een nieuwe weekvlog. Ik heb denk ik minder geslapen dan normaal, omdat ik super excited ben met Babbelhap en heel druk ben en zo. Dus misschien 7 uurtjes geslapen. Maar als ik sliep, sliep ik echt gewoon heel erg lekker. Ik slaap gewoon super lekker de laatste tijd. En ik heb jullie dus, ik denk inmiddels meer dan 2 maanden geleden, laten zien dat ik nieuwe kussens had gekregen van Emma, de wolkenkussens. En dat ik die zou gaan testen, want als ik een samenwerking heb, dan wil ik het eerst testen om te kijken of ik het wel echt wat vind. Dus ik heb dat nu zeker 2 maanden getest. En echt waar, het is zo chill. Kijk, tuurlijk, als jij druk in je hoofd bent en daardoor wakker ligt, gaat een kussen daar niet bij helpen. Maar als ik dan slaap, slaap ik echt goed. En ik vond het best wel spannend, want ik heb een heel oud kussen waar ik heel erg gehecht aan ben. En die ik eigenlijk niet wil vervangen. Dus toen ik hem binnenkreeg, heb ik ook denk ik pas na een week of zo ben ik het kussen gaan proberen. Ha, die heeft het meteen geprobeerd en die zei meteen aan nacht 1, oh mijn god, het ligt zo lekker. Ik ga jullie straks het kussen nog even laten zien en er meer over vertellen. Hij is echt top en ik weet hoe moeilijk het is om kussens te vinden. Wij hebben denk ik wel, nou zeker 10 kussens liggen die we gewoon hebben gekocht en gewoon miskopen waren. Neem ik jullie gewoon meteen mee naar mijn slaapkamer. Dit zijn dus de kussens. Als ik dus nu op bed ga liggen, heb ik geen zin meer om weg te gaan. Het zijn dus wolkenkussens, maar ze doen echt hun naam eer aan. Ze zien eruit als hotelkussens, die ik meestal niet chill vind, omdat ze heel dik zijn. Maar dit is gewoon, je gaat erop liggen en echt als een wolk. Tenminste, zo zou ik een wolk inbeelden als ik erop ga liggen. Je hoofd zakt er helemaal perfect in. Het ondersteunt ook perfect mijn nek. Je kan het ook een beetje vormen naar hoe je het lekker vindt. Soms lig ik echt maar ook op een derde van het kussen zo. En dan ligt de andere helft helemaal hierachter. Ook met tv kijken zijn ze trouwens super chill. Je kan dus ook de lagen eruit halen. En ik dacht dat ik dat nodig had. Want ik hou dus niet van hele dikke kussens. Maar ook niet van hele plat, want mijn moeder slaapt echt op zo'n kussen. Dat hoeft voor mij ook niet. Maar ik heb dus nog niet die lagen eruit gehaald. Omdat het zo lekker foamy en wolken vibe-achtig is dat niet nodig is. Nou, mocht je benieuwd zijn trouwens, en je woont in de buurt van de mall of je komt daar een keer. Daar zit ook een winkel waar je dus gewoon alles kan checken. En check sowieso eventjes mijn kortingscode als je geïnteresseerd bent. En ga even naar de link in de beschrijving en dan kom je op de website. En dan kan je het allemaal zelf bekijken. Wij zijn er in ieder geval echt heel blij mee. Wat ik zeg, ik heb 2 maanden geprobeerd. De stof is trouwens ook gewoon wasbaar en heel zacht. Dus soms betrap ik mezelf erop dat ik gewoon op deze stof slaap in plaats van op een kussenhoed. Omdat het gewoon echt een heerlijk stofje is. En dit is hem trouwens. Dus echt mega groot. En heerlijk is ook voor tv kijken. Kijk. Zie je dit? Van fluffy naar... Maar het is echt geweldig. Zie je het? Je zakt erin, maar je zakt niet weg. Maar hij is ook niet te dik. Het is gewoon amazing. Dus een mega tip. Heel erg positief verrast ben ik. Zo maak je hem dus open. En dan zie je hier gewoon die lagen. En die kun je er dus ook gewoon uithalen als je het wil. Maar ik heb het dus niet. Ik heb het geprobeerd, maar ik vond het niet lekkerder. Dus oké, nou, heel erg blij mee. Check mijn kortingscode en ja, hele leuke samenwerking. Nu heb ik gezellig een dagje met mijn bonusdochter. En ze wilde naar de mall om te gaan shoppen voor lekkere prulletjes. En lekker naar avocado show en lunchen en dat soort dingen. En ik ga er meteen denk ik bij die foodhallen wat shots maken voor de Babbelhap trailer. Dus ik heb lekker mijn nieuwe Calvin trui aan en een sportlegging, helemaal chill. En we gaan ook het Good To Go box ophalen met donuts. Dus we moeten nu opschieten, dus ik spreek jullie later. Ik neem deze camera mee, deze mega camera, om die shots te maken. Dus dat ga ik in een wonderdoekje wikkelen. Maar goed, jullie hadden trouwens aangegeven dat jullie het chill vinden als ik de camera stilzet. Dus dat snap ik eigenlijk wel. Veel beter shots. Dus ik doe heel snel een klein make-upje op. Gewoon minimaal concealer, foundation, bruin poedertje. En dan gaan wij. Wat ik dan eigenlijk gewoon doe is blush, cream blush, een bruin poedertje en een klein concealertje. Dat ik gewoon even iets heb op mijn gezicht. Chicky is even de tanden aan het poetsen, dus dan kan ik het heel snel doen. Daarna moeten we echt weg, want we hebben dan, als we daar aankomen, hebben we een kwartier om die box op te halen. En het is Dunkin' Donuts 2 en ik weet dus niet of dat die ene bij de Action en de Mediamarkt is. Of dat die ene helemaal aan het begin is bij de Bios en zo. Dus ja, wat zouden jullie dan doen? Zou je hem zeg maar bij eentje parkeren om de gok te wagen dat dat mis? Of zou je hem een beetje in het midden parkeren? Oh nee, want als je dan naar de verkeerde loopt, dan ben je natuurlijk sjaak. Dus dat is niet slim. Oké, dan parkeer ik hem daarboven bij de Mediamarkt. Want ik wil aan het einde ook nog even naar de Albert Heijn. En die zit daar ook. En dan... ik dacht even dat ik geen audio nu weer had. Maar wel, deze vlog wordt als het goed is eindelijk gewoon helemaal goed beeld. Goede audio. Nou, dit is het dus al. Chicken wing, kom ja? Oké, wij gaan, doei! En to go, dit is gewoon, zie je dit, hoe groot deze camera is? Time to go! We hebben nog 2 minuten, we hebben echt gerend voor ons leven om het op te halen. Oké, unboxing time! We zijn voor 6 gegaan, niet voor 12. Ik ben echt meerdere keren verkeerd gereden.
toen waren we ook bij Dunkin' Donuts 1 in plaats van 2. 2 is bij de Mediamarkt en zo. Oké, komt-ie. Welke hoopte jij die smiley? Oh, ik vind... Oh, heel veel donuts heb ik niet zo heel veel mee. Maar dit ziet eruit als een kaneelbroodje donut. En dat vind ik super lekker. We hebben iets met Oreo, iets met speculoos. Ik denk iets met... Oh, we hebben een cronut. Zo'n croissant donut, smiley. Dit vind ik ook wel lekker, lijkt wel lekker. En deze. Gaan we er nu al eentje eten. Welke wil jij? Oeh, neem jij maar de grote helft. Wat wou ik zeggen? Lekker, niet zo overdreven. Oh, alles valt eraf. Oh, dit is gewoon een donut met een laagje harde kaneelsuiker en glazuur. Oeh, dit is denk ik mijn favoriet. Ik hou hier echt van. We zijn in de Sissy Boy en ik ben echt obsessed met alles wat ze hier hebben. Zo cute. Wat wil je allemaal hebben? Kijk maar. Deze heb ik dus in roze en wit. Het is zo schattig. Oh my god, ik wil alles hier hebben. Ik ben ook echt met alles wat ik heb gekocht heel blij. Dit verkleurt wel snel, maar... Oh my god. Ga ik mezelf treaten op deze schattige dingen. Ik word er wel dolgelukkig van als ik dit allemaal heb. Dit schreeuwt allemaal gewoon mijn naam. Oh. Niks. Ja, alles is super... Alles wat ik hier zie... Wil ik dus hebben. Hé, hey, het is er. Het lepeltje is er. Zal ik hem opnieuw kopen? Ik weet het niet. Ze hebben wel dingen heel lang, want dit heb ik echt heel lang geleden allemaal gekocht. We zijn weer bij onze fave spot. Ik had vorige keer een Caesar salade, die was echt lekker. Maar ze wisten er wel eens van menu. Ik twijfel dus heel erg om dit broodje te nemen, Truffle Treasure, maar Chicky heeft deze. En ik heb de Caesar salade zonder bacon met 2 eieren. Oh my god, lekker! Dit zout. Wij zijn weer thuis en ik ga eventjes snel wat boodschapjes laten zien. Tomaat, ze hadden geen van Marzano, maar om lekker mee te raspen. Ik zal alles even neerleggen, want anders duurt het veel te lang. Oké, allemaal suikervrije hagenmelk. Die heb je echt op heel veel plekken niet. Deze is eindelijk een keer tweede helft prijs. Tonijn voor H. Lantaardige slagroom kokosnoot. Dit voor bij de tomatenras. Lekkere burrata truffel kruiden. Dit wordt eerst sinds heel lang weer een keer gekocht. Heerlijk dit. En een komkommer. En dan hebben we dit. Er zit ook nog wat kookshow spullen bij. Tadam. Tadam. Dit is voor H. Ja. En dan nog dit bij de Yamin. Mango steen wil ik al zo lang proberen. Dit bij de Toko. Toko. 8,50. Veel goedkoper. Kookshow dingen nog. We zijn dus weer tomaten aan het raspen. En kijk, we gaan dus... We zijn heel veel met restjes ook bezig. Ik ben net aan het afgieten. Het sap wat hier uitkomt gaat in de soep. Hier ben ik dus aan het soep aan het maken van een restje pompoen van een dip. En er zit wat feta bijvoorbeeld in. Ik weet gewoon van alles. Het is heel heet. Wat heb ik er nog meer in gedaan? Oh ja, tomatensaus van de pizza. Ik gooi er van alles in en dan maak ik er een lekker soepje van. En dan gaat dus ook dit vocht er nog bij. Niet te veel knoflook, gisteren was het echt te veel. De rest gaat lekker in de soep. Het gaat lekker in de soep. Oh, dat is zo lekker. Kijk, we hebben heerlijke gegrilde olijfoliebroodjes. Niet met knoflook erop. Want de rauwe knoflook zit hier dus al doorheen. In de soep zit echt van alles. En hij is super lekker geworden. Dit is... Ik heb mijn vinger verbrand trouwens. Wat is dit? Dit is de hemel. In een bakje. Dit is nog een paprika dip. En dit is ook nog gerecycled. Het zijn de pitjes uit een pompoen. En die zijn gepopt. Dus dit gaan we gewoon heerlijk eten. En dan gaan we welke film gaan kijken? Ook weer. The Nightmare Before Christmas. Oeh, pompoenkoning. En we eten pompoensoep. Wow. Good morning. Wij gaan naar Avifauna, hebben we net besloten. En ik heb nog steeds Nicole's jas aan. Die moet ik vrijdag terug gaan geven, want dan komt ze hier. En ik heb echt een superleuke outfit aan. Dit is dus dat nieuwe blouseje. En ik heb dus ook een nieuwe legging. Hoe noem je dat? Ik vang net zo goed nog even mijn bril. Het is echt een dierentuin outfit. Maar deze legging is zo chill. Heel lekker stofje en perfecte lenzen. Nu is dat echt leuk. En dan matching shoes.
Nou, alles is matchy, ik vind het leuk. Ik ga hem in de car lekker opmaken. Hij heeft lekker broodje avocado voor mij gemaakt. Want ik heb nog niet gegessen. Ik was allemaal kleding aan het passen. Om te matchen met bepaalde dingen. En daardoor heb ik mijn hele kledingkast eruit gehaald. Het ligt nu allemaal op de grond. Oh, dit kruimelt. Dit is een broodje uit de vriezer van Too Good To Go. Met alleen maar avocado zout en peper. Ik heb de deur dicht gedaan. Dat was haar binnen. Oh my god. Hij is aan het kloppen. Lekker hier zo. Helemaal in de nature. Camera neerzetten. Ik ben echt net mijn moeder. Ik grijp ieder moment aan om in de zon te zitten. Zij zijn even plassen en ik ga meteen de zon in. Ik hou heel erg van de zon. Plus, ik merk echt dat ik dus sinds 3 dagen of zo in de nacht echt van die korstjes en zo in mijn neus heb. Beetje snotterig dat je denkt, oeh, daarom gisteren hadden we ook zin om sinaasappelsap te kopen. Dat je denkt, ja, de ergste in de maand, maar september was echt gewoon hartstikke lekker nog. Maar nu met die slechte dagen, ieder zonmoment wil ik gewoon aangrijpen. Echt ieder zonmoment. Dus dit is zo lekker. Dus dan ga ik niet, ik hoef daar niet te plassen, maar dan ga ik dus niet in de wc wachten. Ze wilde eerst ook naar de bios. Toen zei ik, jongens, het is zo lekker weer. En toen kwam Hader dus mee om naar Avifauna te gaan. Ik weet niet of ik hier ooit ben geweest. Ik ben wel vergeten mijn bovenlip in te smeren. Dus als ik iemand met zonnebrand zie, ga ik vragen of ik zonnebrand mag. En morgen heb ik dus weer 3 dagen opnames. La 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 la. Dus zodra mijn bonusdochter morgenochtend weggaat, dan een uur later begint de eerste opname, zeg maar. Oh, dus ik moet echt eventjes wel wat dingetjes voorbereiden. Maar mijn weekvlog voor donderdag staat dus al klaar. Maar mijn babbel voor zondag nog niet. Hi, ik zit hier lekker in het zonnetje. Dit is nu al echt mijn lievelingspark ever, want de dieren hebben hier echt zoveel vrijheid. Dat is niet normaal. Kijk hoe schattig, hij gaat naar zijn vriend. Waar is die ander nou? Kijk, dit is leuk. Wat is dit dan voor een aap? Kijk, wat een apart hoofdje. Oh, je ziet het niet. Oh, wat dichtbij. Oh my god, wat leuk. Bijzonder. Zijn ze klein? Oh. Ik denk als die op dezelfde tak zit. Heel schattig. Heel leuk kijken. Kijk hoe dichtbij het is. Schattig. Oh. Wat bijzonder zeg. Wauw. Geweldig, hè? Hebben jullie dit ooit eerder gezien in je leven? Hi! Wow, hallo! Dat dit een aap is, joh! Bijzonder! Wow! Wow! Komt hij aan die komkommer? Komt hij aan die komkommer? Oh, het zijn 2 apen, hè? Dat is niet leuk. Kijk hoe boos deze kijkt. Hi. Bij de apenhul gaan ze toch ook op je? Ook niet meer. Nee? Nee, die lopen niet meer los. Die kleine doodskopaapjes lopen niet meer los. Sinds de corona zitten ze allemaal. Want dan lopen ze hier nog erg los. Maar de ringstadmakers liepen nou ook niet, hè? Nee. Die zagen we vorige keer in de zomer wel heel veel. Die lagen er ook allemaal op de hoogte. Echt? Bij elkaar met allemaal baby's. Wow, toen dacht ik jongen. En nou zag je nergens er nog één. Zag je er heel veel in de boom. Nou. Ik vind het denk ik het leukste van allemaal. Wow. Hij heeft een stukje wortel of sinaasappel of zo in zijn mond. Ja, die wordt ook echt gejaagd. Hij kijkt leuk, hè? Nou. Ach, die is ook knap, hè. Kijk. Kijk. Wat zijn dit voor schatten gewezens? Ik word echt blij van deze dierentuin. Ik ben nog nooit in een dierentuin volgens mij. En mijn geheugen is niet heel goed, maar ik kan me niet herinneren dat ik ooit in een dierentuin ben geweest. Waar de dieren zo goed leven hebben, waar het zo mooi is. Je hebt gewoon het gevoel dat je op vakantie bent in het buitenland, in een heel mooi park. De dieren hebben heel veel ruimte, geen hokken echt en zo. Zo mooi hier. Dat is Pushy. Ja, die gaat op zijn arm. Ja. Oh. Woehoe.
deze denkt, ik blijf nog eventjes. Dit is de beste dierentuin op aarde. Dit is de leukste dierentuin ever. En deze show was zo leuk. Ik kan echt iedereen aanraden om naar deze dierentuin te gaan. En naar deze show. Geweldig. Oh my god. Dit is pas super dichtbij. Hey. Echt leuk. Is je lekker in de zon te chillen? Ze poseren al. Ze zitten gewoon zwaar van de zon te genieten hier. Wat een aparte dieren, zeg. Bijzonder. Heel bijzonder. Deze is echt gewoon geweldig. Die zit hier midden op het pad helemaal de volle zon te pakken. Ik had de hele dag zin in dit. Yummy. We volgen steeds de zon. Heerlijk. Kijk, dit is een mega speeltuin trouwens. Wow. En dit is een mega glijbaan. We volgen de zon. Ik wil ook in dit bootje. Wij lopen mee. Dat was echt heel leuk. En wij gaan nu... Ik heb trouwens dit gekocht. Kijk hoe groot. We gaan weer hetzelfde eten als gisteren. Omdat we het zo lekker vonden. En geen zin hebben om moeilijk te doen. En we hebben weer een bakker armelade to go to go box. Oké, we hebben gekregen. We gaan weer samen koken als wifi's. Oeh, we hebben echt twee hele lekkere tijgerbol. En deze liggen al in de vriezer. Eentje. We hebben hier een keer twee van gehad. En ook een pitbroodje. Die gaan lekker weer in de vriezer in. We mochten kiezen of we cake wilden of crackers. Zij kozen voor een cake. We hebben meteen een toetje. Weer ander brood. We hebben weer witte bollen, maar dit keer met sesamzaadjes op. Wat zit hier? Ik kan haar naar het werk meenemen. Een frikandel of een currybroodje of zo. Het liefst wil ik altijd taart, maar dat hadden ze dit keer niet. Maar ik heb nu wel ontdekt, als je eerder gaat, als je dus meteen om 5 uur gaat, dan heb je nog meer kansen. Ik ben altijd heel laat. En nu kon ik uit 2 kiezen van, wil je cake of toast, weet je wel. Dit is nog een soort sausijs iets. En dit hebben we dus, we dachten meteen, oh, dan kunnen we dus vanavond weer hetzelfde eten. Dit is dat super lekkere witte brood. Wat dus heerlijk is om met olijfolie in de pan te grillen. Met pannenkoek tomaten. En nu is die ook nog eens vers, dus deze gaan we straks gebruiken. Geen shawarma ciabatta, maar dit is toch nog lekker omdat het lekker knapperig wordt omdat het zo dun is. En pepernoten, maar dit lijken andere pepernoten. Zijn deze anders? Oh, heel lekker. Dus het was weer een lekker boxie. Echt addicted to deze uitjes. Zo lekker. Dit is nog meer gisteren met extra tomaten speel erbij. Lekker bezig. Kijk hoe lekker. Tomatenmengsel, avocado, kip, nog een dip die over is. Aangelengd soepje. Geroosterd brood. Mmm. Yummy. La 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 la, er is weer geen geluid. La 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 la. Ik ben wel bang, hè? Ja, ik dacht. Oh ja, dan is jouw mond ook hoger. Maar ik dacht, jouw shirt is niet handig voor een audio. Dus dan leg gewoon neer. Dat heb ik dus met mijn vader laatst ook gedaan. Wow, wist jij wat dit was? Tahin. Ja? Ja, ken je dat niet? Nee. Doe je dat nooit erdoor? Nee. Oh. Moet echt in hummus. Ja? Ja. Oké, okay, maar kan dit dus niet, je kan alleen dan de binnenkant zien. Nou, ja, we doen daarna ook nog shots vanaf daar de hele tijd tijdens de video. Nee, ik ga altijd naar de markt. En op de markt staan ja, al die Turkse. Ja, heerlijk. Ik heb die ook gefilmd voor mijn, ik wil een trader. Als jij weg bent, heb ik een soort van trader gaan filmen. Oh, leuk. Van andere outfit had ik dan even van, oh, een paar dagen is het zover, weet je wel. Dat leek me echt heel nice. Leuk. Maar ik heb ze allemaal shots gemaakt van die kraampjes om er overheen te plakken. Oh, leuk. Leuk, hè? Slim, ja. Vind je het leuk om te doen? Ik vind het is best leuk, toch? Ja, ik vind het wel leuk om te doen. Ik heb geen stand van. Ik vind het ook leuker om het bij mensen samen te doen eigenlijk. Of zo. Ja, dat snap ik wel. En als het steeds mijn handen zijn, vond ik het saai. Dus ik dacht, oké, ik ga dit gewoon door jou laten doen. Ik heb mijn al gefilmd. Ja, en hier had ik het geluid weer uitgezet. Maar we gingen even gezellig kleding passen. Elke keer moeten we wel even matching outfit. Dit vonden we echt verschrikkelijk. Ik dacht, dit is leuk. Dit is, als je stel dat de BH-bandjes weg doet, is dit toch wel heel bloot. Ja. Of is het leuker naar jou? Even kijken. Ik zie het niet, het is nog steeds heel opvallend. Ja, maar dat is omdat ik het niet heb. Nee, het komt echt. Ik heb nu dus weer zo'n zachte BH. Maar ik ga niet nog een keer wisselen.
Nou, ik vind het wel meevallen hoor. Zo beter toch? Ja, ik vind dit leuker. Ik vind dat we nu wel matchen. Ja, die broek maakt het goed. Die spijkerbroek. Ja, want daardoor ben je... Je bent echt de girl next door uit een Amerikaanse film. I'm the girl next door. Audio on. Oké. Oh ja. Kan je dit niet vast... Ik zeg niet weten hoe. Ga je zo ook nee, zo? Nee, ik ga net zo lopen. Heb je niet dan speldjes? Nee. Wel elastiek? Nee, daar heb je niks aan. Oh, wat voelt het lekker dat het niet meer afzakt. Heerlijk. Die zit nu strakker dan deze. Kan deze nog strakker? Deze? Ja. Wacht. Doe eerst je bandje goed. Oh ja. Nu matchen we wel. Ja. Ik dacht groen en blauw is leuk, maar het was gewoon een verkeerde... CYMK. Zo? MYK. Ja? Oké. Okay. Ik denk het wel. Oh, batterij valt uit. It's a wrap. Elise heeft haar kleren weer uit, maar zat dus van mij... iets wat ik had besteld, wat ik niet paste. Ik zei, trek het aan. Nou, we zijn echt 3 uur uiteindelijk. Ik had dit aan. Ik was eindelijk klaar. En toen zagen we elkaar samen. Was het echt een walgelijke combi. Toen heb ik 1000 andere dingen aangetrokken. Dat stond allemaal niet. En uiteindelijk had ik dus weer dit aangetrokken. En had Elise wat anders aan. Ja. Wat zien jullie in de video? Oh ja, dit is eerder online dan de video. Oh. En ik ga dus zo even mijn trailer filmen. En Elise heeft haar eerste matcha. Cheers. Dat gaat slurp. En de knoflooksmaak valt wel mee. Ja, dat was echt lekker, hè? Maar ik ben nu een beetje misselijk, want ik heb heel veel ervan genomen. Yes. Nou, ik ga jij moet gaan. Yes. Doei. Thanks, girl. Bye. Bye. En draag meer kleur. Oh jee. Maar nu, ga je dat online zetten? Ja. Dan krijg ik echt... Dat stukje gaan mensen naar me sturen. Zij echt, ik stond er zo ontzettend leuk. Ik heb gewoon de deur afgelegd, hoor. Ja. Ze draagt dus altijd alleen maar beige en zwart en zo. Ik ga heel even mijn klein beetje aan het opruimen. En dan ga ik zo dus de trailer filmen. Dus moet ik weer even omkleden. Even, ik heb altijd zoveel los van mijn rug. Na zo'n opname. Jammer, die rug van mij. Oké, audio uit. Ja. En camera opladen. Oké, ik heb heel veel boter gegeten, dan ben ik weer misselijk. Niet dat we het hoeven te testen. Ik moet even denken wat ik ga zeggen. Ja, tuurlijk, rustig aan. En toen zat mijn audio natuurlijk weer ingeplucht voor Bubblehop en was ik dat vergeten. Maar hier was Jentel dus echt mega cute. Ze had bloemen voor mij meegenomen, echt gek. Ik zou eerder bloemen voor haar moeten kopen, aangezien ze helemaal naar mij toe komt. Oh, mijn kaartje zit nog in mijn pak. Maar hoe leuk is dit pak trouwens, hè? Echt love it. Ik moet die broek alleen nog even kort maken. Maar ze had dus bloemen voor me meegenomen. En dit... Omdat ze had gezien dat mijn rituals... Iemand zit heel vies te hoesten buiten. Hoor je dat? Gadver. Omdat mijn rituals ding dus niet goed was en teruggebracht. Zei ze van, kijk, ik heb dus een bakje voor je gemaakt. En een heel schattig raspje. Ik weet niet of ze dit zelf heeft samengesteld. Ik denk het. Ik weet niet of ze heeft laten doen. Met allemaal zeepblokjes erin. En die moet je dus raspen. En dan komt er een hele lekkere geur. En heel vaag komt het me bekend voor. Maar ik ken het. Hoor je deze vieze man hoesten buiten? Wat is dit? Heel goor. Iemand zit echt... Echt zo buiten het hoesten. Maar oké, grappig. Ik ga het niet opnieuw opnemen dit. Nou, hier zag ik dus dat mijn kaartje er nog in zit. Nou, Jentel was dus zo'n cutie die allemaal kleding had meegenomen. Vrolijke kleding. En oranje vond ik niet echt bij Bubblehop passen. Ze had dus ook een heel schattig geel topje met zwarte stipjes. Die vond ik helemaal amazing. Maar op beeld was het net niet gewoon helemaal leuk. Nou, hier zat ze een beetje te overleggen wat ze aan moest trekken. Dan kiezen we dus een outfitje en dan gaan we even naast elkaar staan op beeld om te kijken of het samen ook leuk is. En dit leek echt super leuk, maar uiteindelijk werd het hem niet, want het was niet mooi. Het was het niet. Met die lampen erop en zo, nee. Dus oké. Okay. Zo, het is bijna 5 uur. Jentel is net weg. Het was echt heel gezellig, maar ik ben elke keer zo moe na een aflevering. Dat is niet normaal. En nu wil ik helemaal in elkaar storten, maar ik wil ook echt sporten. Eigenlijk wil ik heel even snel naar de stad, omdat ik voor morgen 2 outfits nodig heb. En ik heb niet echt meer wat. Het pak was wel echt onwijs leuk. Ja, dit was echt heel leuk. En het ging heel goed en het was heel gezellig. Maar ik ben zo moe daarna. Dat is gewoon echt, ik ben extrovert en introvert. Dus ik krijg er energie van, maar daarna ben ik helemaal kapot. Gelukkig is Jentel ook zo. Dus die ging ook nu lekker naar huis. En... Ik denk dat ik er op zich wel energie van krijg om nu even lekker snel sportkleren aan de deur uit. Ja. Het liefst ga ik nu in mijn snuggle lekker zitten. Maar dat kan op zich als ik 7 uur thuis ben of zo. Oh, nou, misschien ga ik niet naar de stad. Dan doe ik het wel gewoon met iets wat ik in huis heb.
Dan ben ik lekker over een uur weer thuis. Oké, heerlijk. Make-up van mijn gezicht, van mijn ogen, behalve mijn mascara. Sportleren aan, ik ga lekker. Zonnetje weer in het schijn. Ik ga deze trouwens terugbrengen. Ik las één comment van iemand die zei ik zou hem ook terugbrengen. Maar ik wou hem inderdaad terugbrengen. Dus ik fiets even naar TK Maxx om die terug te brengen. En even te kijken of ik nog iets leuks kleurrijks zie. En dan ga ik lekker naar de gym. En daarna ga ik lekker tomatensalade met burrata maken. Even niet naar buiten, Boezie. Net als vorige week, heerlijk. Ik ben zo moe. Soms ook echt dat ik zo energie kreeg van zulke dingen. Maar goed, wel mentale energie hoor. Maar uiteindelijk ben ik gewoon moe. Oké. Oké, ready to go. Iemand komt zo groot maakt groot bij deze trui. Maar ik vind deze trui echt mega leuk. I love it. Oké, let's go. Ik ben echt blij qua sporten dat het weer sweater weather is. En ik hou zo erg van sporten in truien. Heerlijk. Qua kleren hou ik echt van zomer lekker. Heel weinig mogelijk, maar sporten hou ik echt heel erg van. Yes, jongens, het ziet er minder mooi uit dan vorige week. Want het is ook echt super donker, maar ik ga hier weer lekker van smikkelen. Ik heb vleestomaten van Chris. Die ene tomaten kan ik niet meer krijgen. En weer die heerlijke burrata truffel. Ik ga het helemaal opeten. Die lekkere olijfolie zit er weer op. Basilicum, zout, peper, chili. Oh, ik ga Gossip Girl kijken en dit helemaal opeten. Heerlijk. Oh ja, en niet te vergeten, rauwe knoflook zit erop. En ik zeg wel heel leuk dat ik Gossip Girl ga kijken. Maar ik was even vergeten dat ik, toen Jent al weg was, meteen de deur uit ben gegaan. Dat alles nog een chaos is, dat ik alle spullen weer opnieuw moet gaan opladen. De audio, twee audio's, de audio receiver. De beide camera's, ik moet alle beelden importeren. Dat duurt echt heel lang, dus dat ga ik nu vast in gang zetten. Daar hoef ik natuurlijk niet bij te blijven, maar... moet ik meteen doen. Lekkere chaos hier. Mijn bordje stuurt net dat hij niet hoort dat ik een audio gebruik. Dus dat is balen. Want ik ben er zo lang mee bezig, maar ik krijg het gewoon niet perfect. En sinds mijn vader heb ik besloten om de audio's niet op te klippen, maar neer te leggen. En Oliver zegt, oh ja, dat is echt een groot verschil. Dus nu baal ik, want nu heb ik met mijn vader, met Elise en met Gentle dus dan slechter geluid. Terwijl volgens mij is het ook als ik hem wel opklip slechter. Maar nou ja. Dat zou gewoon jammer zijn als dat het alsnog verpest. Maar goed. Oké, ik ga alle beelden importeren. Het is 7:15 en dan hopelijk rond 8:00 chillen. Volgende seizoen ga ik trouwens wel een dag er sowieso tussen laten. Wat ik vorige week had, want ik merk nu. Eigenlijk zodra je klaar bent, moet je dus meteen, als er best wel een dag in gaat zitten. Dan moet je eigenlijk meteen de shootdag voor daarna weer voorbereiden. Dus ook wat je aandoet, maar... alleen al, ik moet mijn haar weer wassen, want het zit nu voor met haarlak en morgen wil ik het misschien los. Nou, het klinkt heel onbenullig, maar er komt heel veel bij kijken. Alles dus inladen. Het gaat ook niet altijd even makkelijk. Ik heb nu waarschijnlijk geen geheugen. Gisteren, heavy breathing, ging het op mijn harde schijf zetten, maar dan kan je het dus helemaal niet meer openen. Dus dat is helemaal misgegaan. De angst dat je beelden niet goed geïmporteerd worden. Nou ja, dat soort dingen. Ik hoop heel erg dat deze aflevering nog ingeladen kan worden. Maar die met Nicole kan sowieso niet meer qua geheugen. Ik had nog iets van 150 gigabyte over. Dat ik het dus in iMovie kan importeren en niet in mijn harde schijf. De kleuren zien er wel leuk uit met mijn Jentel. Ik ga nu pas terugkijken. Mag ik dit alvast even opzij schuiven? Huh? Oh my god, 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 oh my god. Dan waar is het eerste deel? Ik heb mijn eerste deel van Babbel had met Gentle niet. Nee, mijn tweede deel niet. Oh ja, sorry. Oh hier, god allemachtig. Die stress, jongens, die hierbij komt kijken. Ik kan wel huilen nu. Ik maak even geen grap. Ik heb dus de langste opname ooit gehad met haar. Ik ben nu ook gewoon moe, maar de tranen sprongen bijna in mijn ogen. Ik schrik me helemaal dood. Wat ik dus meteen doe is zoeken naar de twee grote bestanden. Dus op dit moment heb ik steeds twee lange video's gehad. Nou kijk, hier zie je van 56 minuten en van een uur. Bij Lot bijvoorbeeld had ik echt nog 1000 bestanden, omdat hij steeds uitviel en het misging. En dat is de laatste keer niet meer. Maar ik denk, ik heb nog nooit langer dan een uur gefilmd. Dus ik denk, oh my god, hier 56 minuten, 12 seconden, 1 seconde. Maar toen dacht ik, oh, hier staat uur. Gelukkig. Maar die angst dat het dan... leuke kleren zeg. Oh, die stress die daarbij komt kijken, joh, dat je bestanden kwijt bent. Oh my god. Goedemorgen jongens, ik heb net mijn haar gewassen. Alweer, want dat vond met haarlak in deze aflevering. Twee afleveringen gaan we opnemen. Gaat het waarschijnlijk los. Ik kreeg vannacht keelpijn. Ik ben de hele week al aan het snotteren. Heel en ik zouden dus dit weekend voor 4 jaar samen en zijn verjaardagscadeau bij een super tof sushi restaurant in Amsterdam gaan eten. Wat ik al 6 weken van tevoren moest reserveren en waar ik dus echt al heel lang mee bezig ben geweest. En we zouden het casino uitgaan en alles. Maar ik zei vanochtend, ik kan het nu nog annuleren. Ik denk dat we het niet moeten doen, want...
Of ik ben morgen zieker, of ik ben morgen niet zieker en ga zieker worden als we dat doen. Ik hoor gewoon mijn stem. Oké, dat is zo'n gevoel dat hier zo'n wondje zit. Dus ik weet, dit klinkt zo aanstellerig ook van, oh, want ik heb een superleuke week en een heerlijk leven. Maar ik ken mezelf gewoon. Als ik dus 4 dagen met bonusdochter vakantie, dan 3 dagen volle opnames. Dan, en dit weer erbij en geen zon meer, dan kan ik ziek worden. Dus ik ben nu nog niet echt ziek, maar ik voel het gewoon aan alles. Dus ja, ik heb mijn haar gewassen en Nicole komt over een kleine 1,5 uur en zij wilde mijn haar krullen, zodat ik het ook een keer los heb. En mijn moeder en ik hebben besloten dat we de aflevering opnieuw gaan opnemen. En ik haat dingen opnieuw doen, maar hij was gewoon niet helemaal goed geworden. Dus die komt dan maandag over een week het opnieuw doen. En ik ben nu even aan het kijken welke outfit ik aantrek. We gaan dus 2 afleveringen opnemen. En alles weer installeren en zo. Dus ik vlog eventjes. Nu dacht ik, want dan ga ik zo weer mijn grote zoomlens erop zetten voor de productshots en zo. En heel veel zin in met Nicole trouwens. Echt heel leuk. De bedoeling was dat ze dus de hele avond zou blijven en dat we de borrelplank zouden opeten. Maar dat was dus als ze op donderdag zou komen. En uiteindelijk hebben we moeten wisselen naar de vrijdag. Dus ze moet rond 6 weg. Dus we hebben van 12 tot 6 voor 2 afleveringen. En kletsen en haar doen en dit en dit en dit. Dus ja. Kijk hoe ziek lekker dit eruit ziet, jongens. Dit is dus avocado topping. Echt heerlijk. Ik zie zwarte sesam, chili vlokken, zout. Ik weet niet wat er allemaal in zit, maar het ziet er zo lekker uit. Ik heb heel lekker brood van de Lidl uit de vriezer gehaald. En getoast. En dan ga ik lekker avocado opdoen met dit. Het is wel echt een hele grote avocado dit. Oh. Perfectie. Oh my god. Lekker. Oh, super lekker en super makkelijk ook. Dat je in één keer er allemaal lekkere kruiden erop hebt. Yummy. Eindelijk weer lekker eventjes chill kleren aan. En lekker zwart. Na al dat gekleurde deze week. Deze outfit is wel een beetje too extra misschien. Maar nou, ik vind het eigenlijk wel grappig. En dan gaan we toch gewoon naar de markt. Mijn camera gaat dus de hele tijd uit zichzelf van 4K naar HD springen. Maar misschien komt het omdat ik steeds die lens voor babbelhopper op heb gezet ofzo. En daardoor kan ik mijn vlogs dus niet uploaden in 4K. Want er dan sommige bestanden niet 4K zijn. Maar oké. Ik heb gisteren dus helemaal niet meer gevlogd. Omdat het was weer zo hectisch, de opnames. En het weekendje wat we zouden doen, heb ik dus zeg maar gecanceld omdat het gewoon te veel werd. En daar ben ik wel blij om. Maar we gaan nu eventjes naar de markt. Omdat dat is mijn favoriete bezigheid met deze regen. Ik vind het gewoon lekker. We gaan nu naar de markt in Delft. Het is gewoon lekker om even lekker buiten te lopen. En we hebben gewoon een paraplu mee. Maar gisteren moesten we dus 2 opnames doen. 2 afleveringen. En het was letterlijk de video afsluiten, de tweede. En Nicole moest letterlijk 1 seconde daarna gewoon weg. Want ze had de volgende afspraak. Zo lang duurde het. Dus het is echt wel... Ik weet niet hoe ik dat het volgende seizoen anders kan doen. Maar ik denk dat ik tegen al mijn gasten moet zeggen... Dat ze gewoon ervan, dat ze daarna niks meer moeten plannen sowieso. En want het duurt steeds zo ongelooflijk lang. Dat is niet normaal. En ik vond het ook sneu voor Nicole. Want zij had helemaal in de vakantie de hele dag vrijgehouden. Dat was donderdag. Zodat ze dus ook... De hele dag had ik zo, maar toen had ik dus een foutje gemaakt in de planning waardoor ze op vrijdag moesten. Daardoor moest ze dus weg. En daardoor kon ze ook helemaal niet meer lekker genieten van het borrelplan. Dus dat vond ik wel een beetje zielig, maar ja. Maar in ieder geval wel even blij dat het erop zit, want het was heel hectisch. Maar wel leuk, en ik moet gewoon gaan nadenken hoe het beter kan in het tweede seizoen. En ook sommige afleveringen hebben niet zo'n goede audio. Ik zag dat de aflevering met Nicole was ik ineens weer niet heel erg scherp. Dus we moeten er gewoon nog meer in verdiepen. Maar ook niet te kritisch zijn, want het is maar een eerste seizoen. En nu denk ik weer van, oh, de trailer heeft echt betere kwaliteit dan de eerste aflevering. En ik heb weer een andere leuke promo opgenomen. Die is ook super mooie kwaliteit en heel goed geluid. En alle afleveringen zijn dat niet per se, dus nou ja, dat wordt geprobeerd. Maar ja, verder ging ik gewoon eigenlijk, toen Nicole weg was, heb ik alleen maar opgeruimd. De hele borrelplank weer in pakjes en zakjes in de koelkast gezet. Zodat we dat nog kunnen gebruiken vanavond en het weekend en zo. En gewerkt aan de aflevering. Voor zondag en alleen en tot 3 uur 's nachts was ik aan het werken. Dat was eigenlijk de hele dag, dus daarom heb ik niks gevlogd. En vandaag lekker een beetje gechilld, maar wel gewoon aangekleed, een beetje opgemaakt. Ik dacht, ik ga het hele weekend alleen maar chillen, maar dat is ook niet leuk. En nu dus lekker naar Leiden. En deze vlog is denk ik heel kort, maar goed. That's life. En vanaf volgende week gaat het dus niet meer over babbelhap. Dus voor iedereen die dat irritant vindt, babbelhap shots, dat was maar eventjes. Ik ben wel bezig met mensen vragen voor het tweede seizoen. Lijkt me wel heel leuk als er dan ook wat meer mensen zitten die ook online werk doen. Zodat mensen ook, kijkers vinden dat natuurlijk leuk als er ook bekende mensen en zo in zitten. Dus. Maar ik vond het ook wel heel leuk dat ik juist op Lotte na alleen maar onbekende mensen had.
En de aflevering met mijn moeder moet dus opnieuw. Dus dat komt nog wel, maar dat is dan pas maandag over een week. Dus voor nu is het alleen even editen en lekker even geen babbelhond meer. Maar ik ben wel heel blij met alles. En ook heel blij met al je reacties. Helemaal niks? Ja. Echt aan. Maar ik wil een vorkje, hebben ze dat? Doe ik wel met servet. Ik heb in mijn hoofd theezakje. Theezakje. Jij ook? Oh, lekker hè? Ja. Je wordt echt omringd door kruimels van kibbeling hier. Kijk wat ik heb gekocht. Toevallig zit dat naast Bombina waar we nu zitten. Want hier wilde ik heel graag die courgette dingen weer eten en een koffietje drinken. Het is hier zo lekker. En we zitten gewoon lekker buiten. Kijk hoe amazing dit eruit ziet. Ik wilde eigenlijk niet toegeven aan deze TikTok hype. Maar toen dacht ik moet het toch eventjes doen. En ik weet al dat het roze niet echt tompoesglazuur is, maar chocola. Volgens mij wit chocola of ruby chocola. Maar ik moet het proberen. Eigenlijk vind ik bij een tompoes glazuur het lekkerste. Ik ben ook niet een mega croissant liefhebber, maar dit moet lekker zijn. Het kan niet anders. Kijk hoe amazing dit eruit ziet. Wel heel lekker. Proef wel. Wow, dit is echt heel lekker. Een puddingbroodje of zo vind ik echt niet lekker. Ik dacht dat het daar een beetje op leek, maar echt niet. Die chocola is heerlijk. Hij is ook super dik. Het croissantje is zacht, maar dat maakt het super lekker. En die room is ook echt geweldig. Ik zou dit denk ik echt een 10 geven. Dus heerlijk. Het is echt de hype waard. Het is heel lekker. Het is trouwens witte chocola en geen ruby, dus dat is ook heel lekker. Ik hou heel erg van witte chocola en ruby is een beetje zuur, dat vind ik niet zo lekker. Maar degene tegenover mij vond het echt niet lekker en gewoon naar een oud croissantje smaken. Ik vind het dus echt heerlijk. Het wordt wel weer lekker een vlog vol met eten. Yummy! Een hive dit, maar ik ga dit gewoon echt niet eten omdat ik gewoon echt geen rund wil eten. Maar het ziet er heel lekker uit. Ik denk dat het kalfsbitterballen zijn. Wat voor saus is dit? Sour cream? Oh, deze zijn zo lekker. Wow, ze smaken exact zoals de vorige keer. Maar ik kan me niet voorstellen dat we toen 2 porties hebben gegeten. Vet hè? Heel vet. Ook niks lekkers dan lekker zo'n theetje. En dan buiten, heerlijk. Ik vind het dus zo lekker om zo door de regen te lopen. Ik ging dus net eventjes. Ik heb natuurlijk de go-box gehad met Bakker van Manen. Maar die kan pas om 6:30 worden opgehaald. Dus we zijn nu de tijd aan het doden. En ik ging dus even naar Vintage Factory. Want ik wil ook altijd een keer in een kringloop of zoiets leuks kunnen vinden. In een vintage winkel. Maar ik ben er gewoon niet goed in. Ik vind het gewoon allemaal niks. Dus nu lopen we nog even lekker onder de paraplu. Ja. Hoe leuk is dit? Oh my god, jeugdsentiment. Ik had echt elk boek. Ik had ze ook allemaal. Ik weet niet waar ze zijn. Ik heb ze, denk ik, weggedaan. Maar dit doet me eraan denken dat ik dat boek wil kopen die ze opnieuw heeft uitgebracht voor volwassenen. Oh, deze had ik allemaal trouwens. Deze ken ik niet. Maar wat is deze had ik ook. Wat is die nieuwe voor volwassenen? Is dat deze? Nee toch? Ja, is dit die nieuwe? Ik wil die in ieder geval hebben, die nieuwste. Het is overal helemaal uitgestorven. Een soort van Sinterklaasavondgevoel eigenlijk. Dus vooral als het eerder dicht gaat. Niemand houdt van regen of zo. Maar ik vind het dus best wel lekker. En niks lekker als dan thuiskomen. En dan al je natte kleren weer aan. Uittrekken. Lekker je chill kleren. Ik hou ervan. Volgens mij is de parkeerkost echt een ziek duur. Oh, ik vind het nog meevallen. Oké, jullie krijgen nu 10 seconden de tijd om te raden wat er in de Too Good To Go box van Bakker van Manen zat. En zet het nu in de comments als je denkt dat het is. Oké, echt niet stiekem verder kijken. Je moet het nu in de comments zetten. Dan ga ik het. Ik ga eerst het andere laten zien. Oh, dit is helemaal nat. Ik hoopte dus gewoon lekker op brood voor de vriezer. We hebben. Het is donker, het lijkt echt december. Heel lekker broodje. Het is echt december vibes. Ik vind het echt heel lekker om dan weer naar huis te gaan. Dit is ook een heel lekker broodje. Had je het goed geraden? Hier komt het verlossende antwoord. 4 krompoezen. Ik hoef er echt niet nog een. Maar we hebben dus morgen een verjaardag. Van een meisje die denk ik 9 wordt. Bij Mark Lisa.
En ik weet dat Elisa dit sowieso heel lekker gaat vinden. En haar dochter gaat het denk ik ook wel lekker vinden. Dus toen dacht ik, waarom nemen we dit niet als één deel van het cadeautje gewoon mee? Hoe leuk is dat als je een verjaardag hebt? En ik kom hiermee aan. Ik bedoel, het moet niet het enige cadeautje zijn natuurlijk. Het was niet leuk voor een kind, maar vet leuk. Dus ik ga er eentje uithalen van mijn bonusdochter. Dan neem ik er lekker 3 morgen mee. En dat was alles wat erin zat. Dus die waarde van die kombucha is 10 euro. En dan die broodjes net 15 euro. Dus bij de andere bakker van Amberlaan krijg je wel echt meer. En ook meer diversiteit. Maar ik zag het eigenlijk wel toen ik die kompoes kocht. Dat ze super veel over hadden. Dus toen had ik altijd dat in die to-go box zou gaan zitten. Maar toen wist ik nog niet dat ik de box ging nemen. Want ik dacht, ik ga echt niet. Wij gaan echt niet 1,5 uur wachten. Maar dat hebben we dus wel gedaan. En ik heb het boek van Francine Oma gekocht. Ik wil altijd lezen en ik doe het nooit. Maar dit is denk ik echt het enige boek wat ik wel zou gaan lezen. Dus gewoon even in bed nog iets lezen of zo. Dit ga ik 100% lezen. Want ik was de diehard fan. Ik hoor mensen, of Monica hoor ik er nog over. Ik was ook echt de diehard. Ik had elk boek kocht ik, elk boek las ik uit. Dus daar ben ik heel benieuwd naar. Kijk hoe mooi het boek trouwens is ingepakt. Ik deed echt een halve minuut. En ik heb magnesium telraad gekocht. Want die was op. Oh ja, en ik heb dit gekocht, want dat wil ik al heel lang. En daar wil ik iets mee gaan doen voor Babbelwap. En 2 keer 100% pure castorolie van de Holland & Barrett. Ik had eigenlijk die Argan willen kopen, maar die was echt te duur. En ik weet bijvoorbeeld dat die jojoba-olie zijn nooit helemaal puur. En dit wel. Dus het is lekker voor... Ik doe eigenlijk het liefst als nachtcreme gewoon olie. En dit is ook goed voor je haar en zo. Geweldige kaas. Dit is dus schimmel geitenkaas. Shropshire Blue schimmel. Truffel manchego en geit. Allemaal op. Wat jammer nou. Ja, dit is nu ons avondeten. We eten vandaag echt superveel. Hoe lief is dit trouwens? Het geluid zat er dus niet bij. Toen Jentel dit vertelde, maar dat heb ik dus van haar gekregen. Omdat dat rituals ding dus zo slecht was. Zij zegt dus dat het heel goed is. Het is trouwens nu 12:30, we gaan slapen. We hebben oogappels gekeken op NPO. Maar kijk nou. Dat vind ik ook omdat het dus als cadeautje was met de kookshow. Denk ik echt van, oh my god, dat is zo cute. Hiermee kan je zelfs echt truffels raspen, maar het is dus hiervoor. Ik ben heel benieuwd of ze dit dus in een winkeltje echt heeft samengesteld. Dat het dus echt bij elkaar hoort. Ik ken het niet. Oeh. Maar je moet dus denk ik raspen en dan ga ik die andere blokjes in een zakje bewaren, denk ik. Ik kan niet zeggen dat ik het echt niet ken, want ik heb het wel eens gezien, maar het is niet echt bekend of zo bij me. Ik dacht dat het eigenlijk gewoon blokjes waren die je zo neerlegt. Ik ben benieuwd of ze dit dus zelf heeft bedacht. Het is lekker om te raspen, maar hoeveel raspen heb je dan nodig? Is het gewoon een zeepblokje? Ik ben dus echt benieuwd of dit erbij hoort. Ik heb wel eens bij de Flying Tiger volgens mij ook zo'n klein raspje gekocht. Ik weet niet of ik het helemaal moet opmaken. Maar ik vind het er leuk uitzien, zo'n vol bakje. Kennen jullie dit? Laat het me weten. Hallo allemaal, wij gaan nu naar een verjaardag. Ik heb eigenlijk de hele ochtend vooral even nagels gedaan, de helft. En babbelhap voorbereiding, want het komt straks online. Super spannend. Dus ik heb voor zekerheid ook mijn laptop mee en wij gaan nu naar de verjaardag. Ja. Dit is zelfgemaakt tortilla door de vader van Elisa en dit is altijd zo lekker. We worden echt goed verzorgd hier. Okay, jongens, ik ga de week nog hierbij afsluiten. De eerste babbelhap is trouwens vandaag online gegaan en de reacties zijn super leuk. Ik ben ook heel druk bezig met de promo op social media. Dus bedankt voor het kijken, bedankt voor het reageren en liken. En ook op mijn vlogs natuurlijk. En deze week heb ik niet heel veel kunnen vloggen door babbelhap, maar hierna geen babbelhap meer in de vlogs. Dus... ja, volgende week weer een normale week met weinig plannen. Ja, donderdag ga ik trouwens met mijn moeder filmen. Maar goed, verder niet echt veel babbelhap. Bedankt voor het kijken naar deze vlog. Vergeet niet babbelhap te checken. En me op Instagram te volgen, hierop te reageren, te liken, abonneren. En volgende week weer te kijken. Op donderdag dus. Donderdag 7 uur een vlog, zondag 5 uur babbelhap. Oké, jongens. Bye.